Nou, we hebben juist de try-out die en jongen dan de première. Het is in principe hetzelfde verhaal natuurlijk. Het eindigt steeds hetzelfde, hè? Dat wil ik maar net horen. Nee, dat is inderdaad vrij en net echt verrassend hoe het eindigt. Maar het is natuurlijk met treien naar je spelers. Dus dan haast toch weer een oren cast en dus weer een oren musical. En we hebben het al een beetje fine-tuned. En het is super. En we beginnen wat later, kwartier union. Dus we beginnen vooral in het donker, met skimmer. En dus het licht komt heel mooi uit. Dus ja, het is nog even een stapje heger terwijl je weer om. Ja. Gisteren hebben jullie volgens mij de try-out gehad, de laatste. Ja. En? Dat was heel leuk. Het was ook heel spannend, want er waren een aantal dingen die nog... bijvoorbeeld aan kleding, dat was allemaal nieuw. Maar het is eigenlijk wel heel goed gegaan. En ik denk dat iedereen nu ook wel heel veel zin erin heeft... om vanavond gewoon echt lekker te gaan beginnen... en een soort van de officiële première te spelen. Ja, want vanavond is het echt om het echt ging en de voorgaande dagen ook. Maar toch, dit is dan de officiële première. Het verhaal van Bonifacius, was jou dat bekend? Helemaal niet. Helemaal niet. We hebben in de cast Bert. En Bert die is 58. En hij heeft dat vroeger dus nog wel op school geleerd. Maar dat is bij mij totaal overgeslagen. Die moest je helemaal inlezen dus? Of, Helemaal inlezen. Ja. Maar we zijn goed geholpen door onze regisseur Macrone. En dus Bert heeft ook heel veel dingen kunnen vertellen. Dus dat was heel fijn. Apart, hè? Zo'n verhaal, dat leeft nog steeds. Het is echt ongelooflijk lang geleden. Het eindigt ook niet goed met die meneer natuurlijk. Wat is je rol eigenlijk? Ik speel Alroen. En dus ik speel de dochter van Siep. En dan moet ik kijken dat ik niet al te veel natuurlijk... Nee, niet te veel verklappen. Maar ik word verstoten door Siep. En uiteindelijk moet ik kijken of dat hij me toch weer op gaat nemen in zijn stam. Bruut. Ja, nou, daar hebben we... Nee, maar daar hebben we een heel mooi vers geschreven. Uiteindelijk komt het echt wel weer goed, ja. Toch nog een happy ending. Ja, zeker. Nee, we hebben met de kast natuurlijk daar het Wetterwaagst van maken. Het was alleen al. En dat had een hele goede plak gekregen in de musical. Dus het komt wel heel goed. 7-1, live? Sorry? Siep leidt je wel. Maar zullen we het nummer live doen? Let's do it. Hartstikke mooi. Jong, dus nogmaals de première in Dokkum. Daarna nog een heel soort vaststellingen. Nou, even als vaprielke. Vind ik fantastisch trouwens. Lis en Siep mij het Wetterwaagst. Het Wetterwaagst komt heel tijd dichterbij. De lucht is zwart, de drippen vol op mij. De ideaal geen hout meer en mijn voeten vind je groen. In dit land werd dus leven niet begonnen. Je doe ik je iets mij om mijn hand. Het mocht niet verliezen van verstand. Het wetter en het vuur, ben als het leven en het dier. Ik weet net meer wat goed is en wat kwaad. Mijn hart het raas van pinnetje in mij. Mijn liefste leefde meest net bij mij wij. Want hoe maak ik verder mij mijn leven zonder die? Die vanke wiekt in eigen vlees en bloed. Zo lied is mij en alles kwam wel goed. Neem een koe is kieden en het mijn heid, zo ik mijn leven ja. Mijn hart draagt een pinnetje in mij. Mijn liefste liefde mij net bij mij wij. Want hoe maak ik verder mij mijn leven zonder
Wauw, het werd er waaks. Er even live in de studio. Fantastisch, dankjewel Siep. Ja, heel graag dingen. En ik zou zeggen, mensen, kom naar de musical, want het is een prachtig mooie musical. We spelen het zo'n keer in totaal. Jong beginnen we het hele weekend en het andere weekend nog een keer. Geweldig man. Moest je veel je best doen om dat Fries, want het klonk fantastisch hoor, hoe je dat Fries uitspreekt. Maar weet je wat je zingt, gevoelsmatig, of heb je het meer fonetisch aangepakt? Ik heb het totaal fonetisch aangepakt. Ik heb er ook totaal nog geen... Ja, zeg maar, ik weet alles wat ik zeg. Omdat Siep mij bijvoorbeeld heeft gezegd, en Teun ook, die hebben het voor mij erbij geschreven, gewoon wat ik in het Nederlands zeg. En daar probeer ik dan op te vertrouwen. Maar ik vind echt, het is een prachtige, maar echt wel moeilijke taal ook voor mij. In ieder geval. Lijkt me, waar kom jij vandaan eigenlijk? Uit Best, bij Eindhoven in de buurt. Oh, dat is helemaal... dus je achter hier een beetje. Ja. Mooi, mooi stuk, een prachtige locatie ook trouwens. Hè? Ja, dat is geweldig dat je zo'n verhaal mag vertellen en dan ook nog in zo'n prachtige kapel waarbij het publiek overdekt zit, maar wij letterlijk tot onze enkels in de modder staan en dat is geweldig. Dat is echt prachtig. En ook echt alle complimenten voor de mannen van het licht, van het geluid, van techniek, want dat is daar echt, het staat als een huis. Echt de moeite om te komen kijken.